Harkemasse Boys in SVZW om direct de degradatie te voorkomen. Het is de directe concurrent voor Harkemasse Boys en daarom was er woel worden. Hier de ongeval van de Boys. En dan komt Makuna krek te let op het onjaar van Harvey Bishop. De eerste kans voor Len. Boys winnen wel volle beter als SVZW. Maar hier komt de ploeg uit Wierden dan onder een ongeval daar. Het schot is voor Harkemasse Boys lokken genoeg een slappen en Jacob de Vries shot de bal niet gaan. Dan de vrije trap voor SVZW. Bal weer terugkomt en dan komt Tom Prumus in balbezit en die passeert het keeper Jacob de Vries. En dan staat het wel 1-0 voor de ploeg uit Wierden. Nog eens het terugkoppen en dan draait de Tom Prumus hem makkelijk vrij. En rennen de Boys weer eens achter de feiten aan. 1-0 in de 21ste minuut. Harkemasse Boys dan. Romano Denneboom, hij is weer waarom na de blessure, een hamstringblessure. Hier de overtreding op hem en de vrije trap voor de Harkemasse Boys. Oebeleskokker neemt die vrije trap. En dan een prachtige reflex van keeper Björn Nijsink van SVZW. Zocht Ek, assistent-trainer Frans Kraai junior. Harkemasse Boys zet op een nijhoorn. Harvey Bishop, krap om zijn man heen. Krijgt dan de ronde voor het schot, maar die wordt miraculeus keert terug de keeper mooi de voeten. En dat smiet dus neer op voor de Boys. Oebeleskokker. En dan het schot van Roel van der Meulen. Maar dat zielt niet ook aan de goal. Een hele goede mogelijkheid voor de Harkemasse Boys. Maar de Boys worden sterker en sterker en blijven in balbezit. Oebeleskokker nog hield niet. Krijgt dan de ronde van het schot en dan dochter op een wijze zat we van Oebeleskokker wend binnen. Hij zwaart het voor de 1-1. Omzielt hier Simon. En dan is het Denneboom die naar boeten gaat en rond te creëren het voor Oebeleskokker. En hij zwaart het in de 61ste minuut voor de gelijkmaker Ian Gelijk. Op een ei Oebeleskokker. Prachtige bewegingen. Romano Denneboom. En is het paasje krijgt de kwad. De hoekschop die bloot over voor de Harkemasse Boys. En die neemt Oebeleskokker zelfs. Bal weer terugkomt. En dan staat ter Harvey Bishop. En mooi een diagonale pegel. Zwaar het hij dat de Boys op voorsprong komen. 1-2. 8 minuten na de goal. Na de leakmaker is het hier Harvey Bishop. Mooi een prachtige goal. 1-2 voor de Harkemasse Boys. En dan zocht ik Kraai junior het net meer zitten. De Boys gaan er terug. Mooi een goede onvalspul. Oebeleskokker. Op een ei Oebeleskokker. En let hem maar weer eens uit, Harry. Jouw zijn kan was net. Want dat Oebeleskokker die vlarm is, dan gaat zijn bal er gewoon in. Ian Treien. En dat is de 81ste minuut. Prachtig aanmaker terug, Oebeleskokker. En de 3 punten, je mooi haast voor 6 punten binnen van de Harkemasse Boys. En daar begint zo'n daar. Je weer de hele club. En de spelers, sponsors, supporters. En ja, daar weer iedereen wel heel erg naar op zich. We halen hier fantastisch voetballen, maar ook op de bank. Iedereen weer positief. Ja, dit had Harkema nodig. Er komt een veeltal en het is juist in het publiek, de supporters. Die staan duim bij de ingang van de kleedkamer. Docht hij dat wat? Ja, daar krijg je de rillingen van. Ik bedoel, de chemie tussen spelers en supporters is bij Harkema altijd aanwezig. En die de laatste tijd een beetje weg hebt. En nou ben ze er, dus wij zijn van jongens, ga met die hele ploeg, ga naar die supporters toe. En nou ja, en kroep ze on ja, en dat gebeurde ik. En ja, die chemie die is er weer en daar kunnen we maar verder.